Nee, schatje, ik neem geen pak melk mee. En ik kom ook nog niet naar huis. Ik loop al de hele week campagne te voeren voor Europa. Ik wil even helemaal niks meer. Behalve mijn vrienden in het café. Dag. Hé, hey, kijk, daar heb je onze mislukte euroknaller. Nou ja, nog één jaartje, dan is hij over de datum. Kijk uit, hè. Jullie kunnen ook te ver gaan. Wat weet jij er nou van, verkapte christenhomo? En wie ben jij dan, hè? We hebben onze wc-borstel Gerard genoemd. Die heeft ook bijna geen haar meer. En hij zit ook helemaal onder de oude kak. En jij, hè? Een beetje zwaaien en 3 keer per jaar iemand begraven. Oh. Nou, dat kunnen we allemaal. Nou ja. En als we dan toch de waarheid gaan zeggen, Jort, hè? Die Jordina van jou, dat is toch gewoon 140 pond doorregen vlees met een klein randje vet, waar jij even bovenop bent gaan liggen, zodat wij denken dat je ook wel eens even op de muts gaat. Of ben ik nou een gekke gennetje? Nee, dat ben ik. Frans, niet stotteren, dan luister ik niet. Ja, maar... Wat zei ik nou, troskop? Niet stotteren, begrepen? Ja, meneer. Ik heb de tijd, hoor, Frans. Hoe heette die film ook alweer waar jij in zat? Adrenaline? Ja. Ik heb die film 16 keer gezien. Oh, wat leuk. En ik blijf iedere keer toch weer hopen dat die parachute niet open gaat. Ja. Dag. Doei. Anna Akbar. Auw. Pas op, Geert. Zo direct besnij je hier nog. Hé, Prem, wil jij weten waarom mensen jou niet serieus nemen? Nou, ga jij mij vertellen, wat dan? Jij bent een enge, schreeuwende Hindoestaan. Ik ben geen enge, schreeuwende Hindoestaan. Thuis hebben wij daar een uitdrukking voor. Als mijn kind staat te schreeuwen, dan zeggen we... Ga jij maar even achter de Hindoe staan. Mag, hè, Hindoe grappen. Ik lach me suf, man. Hé, hey, de lul met L-U-L. Mm. Hebben ze die moord van 30 jaar terug op jouw goede humeur al opgelost? Jij moet op je woorden gaan passen, mannetje. 6 mei 2002. Zegt die datum je nog iets? Ja, zeker wel. Toen werd het eerst kiwitsa in jouw gevonden, toch? Het is de tijd, de hoogste tijd. U wordt bedankt voor weer een avond gezelligheid. Dag mevrouw en dag meneer. U komt hier toch weer. Ben jij er nog?